kunt je vast niet. Het is om te springen. Kom weer. Oh, oh, dat zit glad niet. Check it, check it, check it, cut. Check, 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 check. Goedemorgen. Ja, in het Alpla zoekt daar meer. Wie de Maas nog een veerboot was. Die ding maakt af en de Lonie. En zo een badplaats aan de Maas. Door speelde een kammerzeul van wat wel een kilo aan. En koningheerde, veerde, proclameerde, geeft hem hier zijn baan. Aan het begin van de dag met het volk op de kraak stond de veer voor al den blaai. En kapot ging de neer, wie zijn oren vallen veel, weer geen tijd meer voor goed aan plaats. Ja, de Maas heeft ook goed aan en heel wat door was streken en wat leek, ook al veel geen in de smaak. Tot een dag destijds bezweek, ook geen overneemt de gennenknaak. Zijn dus een zondaagse moedervaart, geen noemen met een passagiersgevaart. Want met het kopen voor de onbehaag, veel liever geld en niet bespaard. Aan het begin van de dag geeft de hobbel aan de slaag, tot de veer voor al den blaag. En de G op en neer, wie zijn oren van een veer, maar dan kunt geen hond op aan. Want hij maar zegt voor de dames en heren, zit je een beetje wakker? Ja, dat komt nog, dat komt nog. Maar dit is al best om een beetje door te zakken. Kom hier, langzamer, langzamer. Je gaat langzaam springen. Langzaam. Oh, dan zit je al een beetje meer.